De situatie met betrekking tot gratieverlening. President, uw visie over dit verzoek? Ja, gratie. Ik heb meer dan 1000 gratieverzoeken op mijn bureau. Want de verschillende inrichtingen hebben voor hun mensen vrij massaal gratie gevraagd natuurlijk. Want kijk, de mensen willen, dus het wordt 50 jaar, dus iedereen vraagt gratie. Maar het gaat zo, en dat wil ik u vertellen. De minister van Justitie, die stuurt die dingen voor mij, want het wordt gestuurd waarschijnlijk eerst naar hem. Met de boodschap dat bijvoorbeeld de verschillende mensen gratie vragen, maar de justitiële autoriteiten, dus zeg maar de rechterlijke macht, die heeft geen bezwaar indien de mensen voldoen aan de voorwaarden voor gratie. Er zijn wat, hoe noemen we dat? Er zijn wat voorwaarden die hij in zijn brief ook heeft aangegeven. En dan komt er een brief die blijkbaar of door een advocaat in sommige gevallen, maar vaak door de inrichting, de mensen van de inrichting is geschreven. Maar daarachter die brief met het verzoek om gratie, daar zijn alle handtekeningen van al die mensen die vragen om gratie. En de minister heeft, althans het ministerie heeft het werk ook genomen om een overzicht voor me te maken. Een soort overzicht van wie vraagt en wanneer de straf begon en wanneer enzovoort. En die dingen liggen dus bij mij. Er zijn enkele individuele gratieverzoeken. Dat betekent dat één persoon, natuurlijk vaak via de raadsman, vraagt om gratie. Maar ook daar tekent die persoon die brief die de raadsman schrijft. Ik heb op de dag dat dit een issue werd, er een paar mensen zaken begonnen te bespreken over gratie van de 4 gedetineerden, had ik geen brief gezien. Maar ja, ik heb wel een achterstand van een paar weken op mijn dingen. Van toen ik aantrad, zijn mensen die sinds 17 juli brieven naar mij hebben gestuurd. En ik heb al eerder aangegeven dat wat ik aantrof ook een onduidelijke situatie was. Dus dat is intussen zover. We halen de achterstanden in. Dus ik wist van geen brief voor deze personen. Daarna ben ik gaan zoeken naar die brief. Omdat er is gezegd, ja, het is afgegeven. En ik heb inderdaad een brief gevonden, niet ondertekend door deze mensen. Maar door een advocaat, een raadsman. Op de dag dus dat gezegd werd, had ik die brief niet gezien. Daarna heb ik het wel gezien, de volgende dag of zo. Maar de mensen hebben die brief niet ondertekend. In tegenstelling tot alle andere verzoekers die gratie vragen. Dus voor mij is er geen gratie gevraagd door deze mensen. President, we hoeven er geen doekjes om te winden. De kwestie van gratieverlening die trekt veel aandacht van de gemeenschap. En met name ook vanuit leden van uw politieke partij. Ik noem de naam van Ramon Abrahams met zijn harde standpunt dat de 4 veroordeelden gratieverlening moeten krijgen. En Ramon Abrahams is jarenlang boezemvriend van de intussen overleden Desi Bouterse geweest. Ik noem ook de naam van Ashwin Adin, ook niet de eerste de beste van binnen uw politieke partij, die ook zegt, we hebben dat beloofd tijdens de campagne, dus gratieverlening moet komen. Aan de andere kant heb je ook de advocaat van de nabestaanden, meneer Hugo Esset, die heeft intussen laten doorschemeren dat protest vanuit de nabestaanden niet uitgesloten is vanuit de samenleving. Mijn vraag aan u, president, is: legt dit een zekere druk op uw schouders als president van het land? Nee, iedereen verrecht op zijn mening. De mensen zeggen wat ze denken. Maar er is een heel belangrijk ding. Gratie is een verzoek van de gedetineerde zelf. Zolang dat niet op mijn bureau ligt,
weet ik niets over gratie. Zolang zij me geen gratie hebben gevraagd, heb ik geen vraagstuk over gratie aan deze of gene. De persoon moet het zelf vragen. Er zijn een paar andere dingen, maar daar denk ik zijn de betrokkenen mee bezig. Het zijn dingen van, oké, sommige mensen zijn, zoals dat technisch genoemd wordt, ik ben geen jurist, niet geschikt voor detentie. Mensen die op sterven na dood zijn en dat soort dingen. Dus er zijn andere issues, maar dat heeft niets met gratie te maken. Dus, zolang iemand, wie het ook is, me geen gratie vraagt, heb ik geen gratieverzoek op mijn bureau. Punt. Intussen heb ik een heel land op mijn schouders waar de situatie niet gemakkelijk is. U heeft het gehoord. En we vergeten niemand. Ook deze 4 mensen niet. 3 zitten in de gevangenis. Deze 3 personen niet. We vergeten ze niet. We vergeten ook anderen niet. We houden de mensenrechten van iedereen in de gaten. Maar als het gaat om gratie, dan mag iedereen discussiëren. Maar ik werk wel door gewoon om alle Surinamers een beter bestaan te geven. En totdat die heren een gratieverzoek op mijn bureau deponeren, dan wordt het mijn zaak. President, mijn tweede vraag blijft bij dit onderwerp. Omdat u in het verleden, toen u nog geen president was, ik dacht dat u toen DNA-voorzitter bent geweest, heeft u zelf geprotesteerd tegen onder andere de veroordeling van toen president Desi Bouterse. Uw partij is hard uitgekomen en gezegd dat het proces, dat strafproces toen, een politiek proces is. Deze vraag is aan u als persoon, dus niet als president, maar de persoon Jennifer Geerling-Simons. Vindt u dat deze 4 veroordeelden gratie verdienen? Dus meer als persoon en niet als president. Ik zit hier als president van de Republiek Suriname. De persoon Jenny Simons heb ik thuis achtergelaten vanmorgen. Toch? Wanneer ik in mijn woonkamer zit en probeer uit te rusten en zo. Wat ik persoonlijk vind, of u persoonlijk vindt, is afgelopen toen de rechter die dag een hamer heeft geslagen. Of u het terecht vond of niet terecht, of ik het terecht vond of niet terecht, is niet meer van belang. Het is al gebeurd. Die case is afgesloten. En ik heb u gezegd, tot de dag dat de mensen een gratieverzoek deponeren op mijn bureau, is het afgesloten voor mij. En de mensen zijn, samen met alle andere mensen daar in de inrichting, onder onze hoede en we moeten hun mensenrechten in de gaten houden. Net als van alle anderen. Dat is alles. U of wie dan ook gaat van mij geen heropening van dit drama krijgen. De rechter heeft de hamer geslagen. Er is protest geweest, er is weer een hamer geslagen. Wat u ervan vindt of ik ervan vind, doet er niet toe. Het is afgelopen. Er is vonnis geveld. Oké? We hoeven niet mee eens te zijn, we kunnen er mee blij mee zijn. Het maakt niet uit. Het is klaar. Het land is nog geen probleem. En dat maakt dat ik soms niet kan slapen, want ik heb te veel werk. Dit is afgelopen.